hebben het over Ruben Lodder. Hij zit op positie nummer 1, neemt tot Owen Elf. Wat bad je, Joert? Ja, we hebben nu het Fries kampioenschap. Dat is eigenlijk een provinciaal kampioenschap als het onder NFF verenigd. Daarvan ben Tol wie het hier. En de meeste rieders die matten er sowieso 4 vrienden om mij te doen kennen onder het Nederlands kampioenschap. Hoe lang bestaat de Heideclub hier? Nou, de eerste handtekening van Ben die graag een crossbaan had wonen binnen 1982. En die had ze inleverd bij de destijds bij de burgemeester. Ko Rooyen, Mark Visser, Ruben de Kuiper en Sander Voort. Er komt nog sterke groep. En nu hebben we toch een prachtig mooi park. Nou, dank u wel. Dat is inderdaad toch handen heel veel spandiensten van heel veel vrijwilligers om het zo te houden. Maar dank u wel voor het compliment. Nou, deze startheuvel is 6 meter hoog. En ja, misschien aan Bosjona hier is Krijglien verhegen. Dus om reden dat onze eigen rieders ik verder op in het land meedoen kan op deze startheuvels. Want dit is eigenlijk wel een beetje de standaard juridij. Wat voor snelheid krijg je ervan? Nou, ik denk als de klasse 16 Sontje haast, die op het lange stuk gauw een kilometer is 40, 50. Ja. Zij gaat deze eerste manche op aan. Oh, crashing daar op plek nummer 2. Ik heb net gewonnen, het is ook mijn thuisbaan. Ik train 2 keer in de sportschool in de week en 2 of 3 keer baantraining. Dan kan het Fries kampioen worden. Nou ja, dat kan maar in één provincie, hè? Dat is hier. Ja. Nou, het is natuurlijk een mooie generale richting de Nederlandse kampioenschap. Die gaan volgend hier in de Pinksterweekend. Dus dan, ja, dan hebben we wat qua rieders, komen er dan nog wel zeker de 200 bij. En ja, dan gaan we naar het dubbele onder capaciteit. Nou ja, dat is nog een, dat is ik van Friese begrippen wel echt een uniek iets. Want nou ja, de eerste keer dat we barren dan ben we toch zeker 3 verder.